Aan. Hoe bevalt het je eigenlijk als trainer? Nou ja, als trainer, ik denk wel een beetje groot woord. Kijk, Wilco die heeft regie en ik loop erbij en ik probeer zoveel mogelijk van op te pikken hoe hij het doet. En kleine dingetjes die ik zie, dat vind ik zelf wel wat fijner. Dan kan ik gewoon naar een speler toe lopen en even kijken van nou, hoe zie je het zus? En als je het nou eens zo doet, hoe zou je het dan doen? En ja, met vaardigheidsdingetjes gewoon wat tips geven. Maar ja, op die manier wel je steentje bijdragen. Alleen niet in die orde van grootte zoals Wilco dat doet. Nee, een beetje de begeleiding. Maar toch ook een beetje op achtergrond wel. Ja, natuurlijk. Kijk, ik heb het niet voor zeggen. Kijk, iedereen heeft zijn eigen ideeën er wel over. En het is wel handig als je elkaar daarin aanvult. Dus ja, ik ga niet zeggen van je moet nu daar gaan lopen of daar gaan lopen. Kijk, sommige dingen dat zijn gewoon normale dingen, automatismes. Maar die moeten je kan ze niet vroeg genoeg erin krijgen. Dus bij de C-jeugd kun je daar al een beetje mee spelen met sommige jongens. Heb je al een idee of het trainersvak wat voor je is? Nee, niet specifiek op wat voor manier en hoe ik het eventueel in wil gaan vullen. Ik vind het wel heel erg leuk om op het veld te staan en met voetbal aan de gang te zijn. Dus ik wil wel kijken of het überhaupt wat voor me is en op wat voor manier. Dat moet ik maar kijken wat het beste bij me past. Ja, mensen zullen ook vaak zeggen van Gerard Subon, met alle respect, een speler op leeftijd die bij Heerenveen komt, nou misschien ook wel voor de lange termijn toch een beetje de gedachtegang van nou, misschien kan hij toch wel bijdragen aan die jeugdopleiding, maar misschien ook wel met het eerste elftal. Ja, natuurlijk is er over gesproken en ik heb mijn eerste papiercursus heb ik ook hier bij Heerenveen gehaald toen ik hier nog speelde. Dus daar zijn ze van op de hoogte en ook wel van ambities dat ik wel in het voetbal wil blijven als ik stop. Maar je moet er maar kijken. Je moet maar kijken hoe het loopt. Kijk, Heerenveen is enthousiast en ik ben er enthousiast over. Alleen we moeten wel even kijken hoe het valt. Ja. En dan wel bij deze club, want ik weet niet hoe je dat zelf eigenlijk voelt. Voel jij jezelf inmiddels ook wel een beetje Mr. Heerenveen? Nee, ik voel me geen Mr. Heerenveen. Ik heb wel warme gevoelens voor de club. Als kom je niet 3 keer terug, of 2 keer terug, dan kom je niet 3 keer hier. Is dit jouw club? Nou ja, als ik uit al die clubs moet kiezen waar ik ben geweest, dan is dit wel mijn club, ja. Maar ja, natuurlijk niet alleen van mij en Mr. Heerenveen is... Dat zegt niet over jezelf, dat snap ik. Nou ja, maar ik hoop ook niet dat andere mensen dat zeggen. Want ja, ik heb hier 5,5 jaar gevoetbald, alles bij elkaar. Nou, er zijn er nu al jongens bij ons die er al langer lopen. Dus, Nou, ook 3 keer weer terugkomen, dat maakt het wel wat speciaal. De records worden aaneengereven. Ook dat. Ja. Zeg je met een kleine cynische toon, maar wel mooi toch? Ja, nee, ik vind het fantastisch. De topscorer alle tijden. De club heeft vertrouwen in me uitgesproken, dus dat is altijd een goed gevoel. Nou ja, dat ik hier voor de 3e keer terug wil keren, dat zegt ook wel genoeg, denk ik. Dus we hebben wel een goed gevoel bij elkaar. Ja, en op voetbalgebied weten we dat wel. En ja, op trainersgebied, ik heb geen idee. Ik moet ook kijken of het wel iets voor me is. Ik vind het superleuk. Maar om zo ver te staan als Wilco, dan moet ik nog wel even aan de bak. Ik moet maar kijken hoe dit gaat. Ja. Heb je überhaupt al een keus gemaakt over wat je na dit seizoen wilt doen? Als voetballer? Of weet je het al? Nee, ik heb wel 1 keer geroepen dat ik zou stoppen aan het eind van dit seizoen. En dat was vorig jaar met Melbourne. En ik gezegd van dan stop ik ermee aan het eind. En dat is niet gebeurd, dus ik ga het nu niet nog een keer zeggen. Ook thuis niet? Dat je tegen je... Nou, thuis zal ik het wel zeggen, maar ik ben er nog niet uit. Nou ja, kijk, natuurlijk neig je, ieder jaar is het, dat is het cliché. Natuurlijk neig je aan het eind van het jaar om te stoppen. Kijk, er is natuurlijk dit jaar zijn ook alweer dingen voorgevallen. Ik denk van, daarvoor kom ik hier niet. Ik kom hier wel om plezier te hebben, om het leuk te hebben, om te voetballen en om mijn bijdrage te leveren. En als die zo klein is, dat het voor mij niet meer plezier oplevert dan ik wil. Ben je plezier even kwijt dan? Of kwijt geweest even? Ja, natuurlijk ben je dat kwijt. Maar ja, dat lijkt me logisch. Als je niet meer bij de selectie zit, dan is het voetbal en dan is het niet meer leuk. Maar is dat het alleen of heeft het ook een beetje met sfeer te maken in het team of met contact met de trainersstaf? Of? Nee. Kijk,
ik ben hier gekomen met een bepaald idee en dat wordt dan op een gegeven moment, denken mensen er anders over, verantwoordelijken. Nou ja, dat is prima. Ik bedoel, daar heb ik me weer neer te leggen. Maar ja, dat stimuleert mij dan niet, op een gegeven moment niet meer om van nou, dat ga ik niet nog een jaar doen of zo. Daar heb ik dan geen trek in. Ik bedoel, zoals het nu is vind ik het prima, maar dat weet ik nog niet of ik doorga. Joh. Het is zo moeilijk. Voor hetzelfde geld raakt iemand geblesseerd en in maart speel je 4 wedstrijden achter elkaar en gaat het hartstikke goed. En dan denk je van nou, ik kan nog wel een jaartje. Maar ja, voor hetzelfde geld gebeurt er wat en dan heb je zoiets van nou, ik heb er helemaal geen zin in. Dus het is wel lastig om te zeggen. Ik kan het niet zeggen. Maar ja, ieder jaar is wel een stapje dichter bij het pensioen. Ja. Hoe erg baal je nou van die situatie? Als je een maand niet bij de selectie zit. Ja, natuurlijk baal je ervan. Ja. Snap je het enigszins? Nou ja, kijk, ik ben het er niet mee eens. Maar dat weet de trainer ook wel. En de trainer weet... Je ook overtuigen met argumenten. Je zegt van nou, ik hoor er toch gewoon bij. Nou, ik heb aangegeven waarom ik vind dat ik erbij hoor. En hij heeft aangegeven waarom hij voor andere jongens kiest. Hij heeft niet gezegd dat hij niet vindt dat ik er niet bij hoor. Maar hij heeft de voorkeur voor andere jongens gegeven. Nou ja, dat is klaar. Hoe is die relatie dan met Ron Jans? Nou ja, ik ga ervan uit dat hij eerlijk tegen me is, toch? Dus ik bedoel, we hebben open en eerlijk contact, denk ik. En ja. Is het niet zo dat je moeite hebt met de persoon Ron Jans? Nee, ik heb het helemaal niet. Iedere beslissing. Ja, nee joh, want dan kan ik gewoon aan de gang blijven. Ik heb er ook bij Melbourne ben ik er ook wel eens uitgehaald. Ja, dat hoort bij het voetbal. Want hij zegt zelf ook tegen Ron Jans dat hij zich zo over verbaast dat het bij deze club, en dat met expliciet deze club, zo ophef over wordt gemaakt dat er soms spelers buiten de selectie worden gehouden of buiten de basisopstelling, dat hij zich daar zo over verbaast, die drukte. Nou ja, dat weet ik niet. Hij is zelf voetballer geweest. En natuurlijk media speelt nu een veel grotere rol als toen de tijd. Maar ik denk dat je als trainer alleen maar blij mee mag zijn als mensen zich erover verbazen. Hoe is het eigenlijk in het team? Hoe is de sfeer? Hoe vind je dat het gaat? Nou ja, jij als toekomstig trainer. Ja, maar het is een beetje dubbelop natuurlijk. Kijk, we halen resultaat en dat is super voor de club en super voor de spelers en voor de technische, voor iedereen. Voor Heerenveen is het fantastisch. En de manier waarop is niet altijd oogstrelend en charmant. En dat is wel iets wat steekt bij het publiek, denk ik wel. Bij jou? Nou, niet alleen bij mij. Nee. Ik bedoel, tuurlijk, het liefst met mooi voetbal. Maar ik ben wel zo realistisch dat ik vind dat die punten voor het mooie voetbal gaan. Dus zou jij anders spelen als je de trainer was? Met het team? Als ik met dit team zou spelen, nee, dan zou ik niet anders spelen. Nee. Dus eigenlijk, ja, je mag eigenlijk... Ja, misschien wel anders, maar nog minder attractief, denk ik. Ja, nog meer verdedigender op counter, mag je het misschien zo noemen, dit team ook? Countervoetbal? Als trainer zou ik met dit team alleen maar countervoetbal spelen. Of in een ander systeem. Ja, Ron Jans zegt zelf trouwens, heb ik helemaal niet mee eens dat wij een counterploeg zijn. Nou ja, ik kan wel iets bij voorstellen. Maar ik zou met dit team wel countervoetbal gaan spelen. Dus ik zou het wel iets anders doen. Maar ja, ik bedoel, ik heb ook geen idee. Ik zie wel... Je hebt wel hartstikke veel ervaring. Ja, als speler. Ja. Toch niet als iemand. Ik voel wel een beetje hoe het zit. Maar nee, ik denk wel dat wij nu, zoals wij nu spelen, dat het wel voor ons op het moment het beste voetbal is. Dus dan moet de trainer toch bij staan. En dan heeft men het toch uitgezet. Dus ja, weet je wel. Het is niks persoonlijks of zo. Nee. Maar toch gebeurde er wat, hè? Afgelopen zaterdag op RKC toen je in het veld kwam. De wedstrijd sloeg wel een beetje om. Ja, dat klopt. Het was ook niet zo heel goed. Het tempo was niet hoog. En ja, we liepen al tegen 1-0 aan te voetballen, dus we moesten wel. Dus dan is het eigenlijk gewoon alles loslaten en ja, proberen. Maar het ging goed. Wat is jouw relatie met Bas Dost? Ja, die is, we zijn collega's, conculega's zeggen ze dan. Ja, nou ja, ik zie het niet als een concurrent. Ik zie het gewoon als een collega, een hele goede jongen die dolgraag
die dolgraag wil voetballen en winnen. En heel leergierig en ja, ja, ik vind het wel een echte spits, zeg maar. Potentie? Ja, wel. Potentiële Ajax-spits bijvoorbeeld zelfs, ben je zo ook geweest? Nou ja, dat is moeilijk om te zeggen. Kijk, want, bij Ajax spelen natuurlijk weer anders dan hier. En, Qua niveau vooral? nou ja, dat is ook wel heel lastig. Want ik vind wel, ze zeggen wel, ik vind Bas wel heel vaardig eigenlijk. En, ja, dus op die manier denk ik wel dat hij daar zou kunnen passen. Wat kan er beter bij Bas Dost? Ah ja, alles denk ik wel. Het zou niet best zijn. Hij is 21, er is nog zoveel in. Maar hij heeft natuurlijk ontzettend sterke punten in zijn voor de goal komen. In de 16 vind ik hem heel steengoed. Hij is een heel sterk, fysiek is hij sterk, hij is snel. En ja, alles wat ik zeg maar niet heb, dat heeft hij. En dat hebben hij wel. En dat is denk ik andersom ook wel een beetje. Dus wat dat betreft kan dat nog wel wat verbeteren. Ben je een soort mentor voor hem? Ah, mentor is wel een grote rol. Jullie praten jullie er veel over? Ja, maar het is niet zo van, nou Bas, kom even zitten, we gaan het nu even over hebben. Dat is meestal of op het veld even van, nou, dan neem je situatie door. Of in de kleedkamer, je zit er naast elkaar, dus dat is ook wel makkelijk. En dan heb je het even snel over. Of in de rust van een wedstrijd, of voor de wedstrijd, of daarna. Ben je wel bewust mee bezig ook? Ja, nee, daar ben ik wel heel bewust mee bezig. Maar dat vind ik ook wel leuk, want ik zie ook wel dat hij dat wel waardeert en dat hij dat wel oppikt en dat hij dat wel meeneemt. Dus dan krijg je er ook wel wat voor terug. Je kan het ook hebben dat hij zegt van nee, dat heb je helemaal ook weer. Gaat ook beter? Nou, ik vind wel dat het beter met hem gaat. En natuurlijk, de ene week is het beter dan de andere week, maar dat is bij iedereen zo. En de ene week scoort hij de 2 of 3 en scoort hij een keer niet. Nou ja, dat is nou eenmaal zo. Maar ik vind wel dat hij in de basis wel steeds sterker en beter wordt. Nou ben jij een seizoen weg geweest. Ik weet niet hoeveel jij meekrijgt van de organisatie hier. Hè? Je staat hier natuurlijk we zijn hier nu buiten het stadion, zeg maar. Hoeveel krijg je mee van de organisatiedirectie, Robert Veenstra? Krijg je daar wat van mee? Nou, nee, niet. Kijk, het was vorig jaar zeg maar het begin van een soort nieuw begin. Tijdperk zou ik zeggen. Ja, ik had het in het Engels in het hoofd. Maar ik denk, ja... Nou, een nieuw tijdperk, maar in ieder geval... een grote schoonmaak werd er gehouden. Wat ik begrepen heb, was er nog wel het een en ander aan de hand. En met name op financieel gebied. Ja, en als je dan iemand krijgt die de grote schoonmaak moet houden... Ja, dat valt in het begin natuurlijk niet altijd in goede aarde. Merk je dat bij de club? Dat het zo is? Dat het niet in goede aarde valt? Nou ja, ik weet alleen dat toen ik terugkwam, dan waren er een hoop mensen niet meer. Dus ja, dan is het wel schoongemaakt. En ik kan me ook wel voorstellen dat niet iedereen het even leuk heeft gevonden. Maar ja, dat krijg je nou helemaal als je wat groter wordt en een bedrijf. Dan is het koffie met broodjes idee is er wel een beetje vanaf. Zeg maar. Dat snap ik, ja. Dan heb je ook het idee dat de huidige directie de directie is die Heerenveen weer terug kan brengen naar de top van de subtop? Nou, ik denk niet dat de directie daar direct wat aan kan doen. Dat is meer het technische gedeelte. En kijk, ze zullen wel fiat moeten geven over wie wel komt en wie gaat en dat soort dingen. Maar ik denk dat ze daar wel gekwalificeerde, of tenminste mensen hebben die de verstand van voetbal hebben. En nog even één ding, die manier van juichen voor jou. Met de handen echt omhoog. Hoe lang doe je dat eigenlijk al, op die manier juichen? Nou, dat deed ik bij Ajax al. Dat is al 14 jaar geleden. Al zo lang wel, hè? Elke jaar. Bewust, op die manier? Ja, dat is het makkelijkste, denk ik. Ja, dat doe ik al 13, 14 jaar of zo. Maar soms als het echt wat loskomt, dan wil ik nog wel eens wegrennen of zo. Maar meestal gaan de armen wel gewoon weg. Waarom op die manier zo? Dit mooi. Nou ja, dat is een teken van blijdschap, de handen in de lucht.
Niet Boerda. Lekker nuchter, hè? Zo ben je ook wel een beetje. Rustig, Ja, ik ben wel rustig. nuchter. Ja, ik ben ook niet zo druk. Nee. Klopt. Samen met Arseidi en Narsing en Dansie doen, dat is niet voor jou weggelegd. Nee, maar dan moet je ook niet aan de jongens vragen, die kunnen niet zo goed dansen. Hè? Dankjewel.